Ik ben Maurice van het historisch reisbureau Tresor. En er werd mij gevraagd om een foto uit te kiezen, een topstuk waar ik me mee wil verbinden. En dat is in dit geval dit topstuk geworden. En ik heb deze foto uitgekozen omdat het een foto is van hoop en verzet. Dit zijn dus de Nederlandse binnenlandse strijdkrachten. En die vormden dus op 5 september 1944 de officieel opgezette bundeling van verzetsgroepen. En de foto staat onder het verhaal van Klaas Norg. En dat is dus een van de Friese en Groningse verzetstrijders die ik in mijn boek Strijders uit het Noorden heb beschreven. Klaas was geboren in het Zandtas in Groningen. Maar hij woonde in Harlingen toen hij op 12 januari 1945 gevangen werd genomen door de Duitsers. En op 18 januari 1945, toen kwam Klaas Patrijn aan in Neuengamme. En toen ging het mis, want hij kwam daar om 10 maart 1945 om het leven. En deze foto die we nu zien, die is een jaar later ongeveer gemaakt in een prachtige drachten.